Dames en heren, welkom terug. In de vorige video hadden wij een verband gevonden tussen de Spaanse griep en het vampirisme, vampier worden. En het is nu de tijd om onze bevindingen te delen met de andere arts. Dus dat gaan we doen. Wat zou hij ervan vinden? Dat we deze ontdekking zo hebben gedaan. Wat is dit voor kamer? Geen idee. Er zit heel veel bloed in elk geval. Maar goed, hij zit hier rechts in zijn kantoor. Wat zou hij vinden van onze bevindingen? Oh, hij is hier. Zijn er nog kastjes die je kan looten? Nee. Nou, we praten met Swansea. Evening, Edgar. Could I get your professional opinion? Please speak, but I have something important to tell you. This strain of flu, it's very different from the one I saw in Europe. It's downright peculiar. Really? What makes you say that? I analyzed the blood. Yeah. I've just looked at the blood of one of our recently deceased. I see. Do you have anything more to go on? This disease spreads and looks like the Spanish flu, but its effects differ greatly. The London strain is different from the continental one. This is very interesting. Did you find something else? Ja joh, altijd eerlijk zijn. Yes. Unlike the flu, the infected begin We to zullen show zien dat aan het einde van de game deze man een oplichter blijkt. Maar goed. More than simple agitation. Once docile people become violent. You mean like rabies? Is there a chance we could create a vaccine, Jonathan, like Pasteur? By the stove, that would be smashing. There's a lot we're not seeing here, but it is spreading, and quickly. If we don't act, the whole city could be lost. But Jonathan, we've a fantastic opportunity sitting right here in front of us. A weapon of choice. What on earth do you mean? Why, you, my dear boy. With your expertise and your blood, we could isolate the properties that course through your veins. Think about the possibilities. Daar hebben we over nagedacht. I admit it did occur to me. Blood seems to be the common factor in all of this. I totally agree. We're in uncharted territory here. Maybe it's just wishful thinking, but imagine the possibilities. We'll discuss this more later. Thank you for your time. Hij had ook nog wat te zeggen, toch, zei hij? Jonathan. Ja, I needed to talk to you. Goed zo. As I said, I needed to talk to you. I have some rather bad news. Yes? I'm afraid it's your sister. My sister? She's to be buried this evening at Whitechapel Cemetery. Your mother published the Onze obituary. zus die hadden wij zelf doodgemaakt aan het begin van de game. I'm sorry, Jonathan. Per ongeluk. Please accept my condolences. Maar ja, daar willen we natuurlijk wel heen. Attend Mary's funeral. Ja, dat lijkt me inderdaad wel iets waar we naartoe willen. Reach the Stonebridge Cemetery. Laten we dat maar eens even gaan doen, ja. Hebben we hier nog mensen met... hier, Rakesh gedaan. Nou, die heeft fatigue. Daar heb ik nog wel een medicijn voor. Als ik die dan aan hem gegeven heb, kan ik ook gelijk weer een nieuwe maken. My murdered sister's funeral. Mary. Good evening, Dr. Reed. Such a pleasure to see you again. Kijk. Do you need medical attention? Well, the proximity of the dead is not the most healthy company, even if the quiet can be appreciated. Kijk, ik heb dat medicijn. Don't take Hier, too many alsjeblieft. risks with your health, Mr. Chidana. None of us are immune to this disease. And that is a good thing. Death and disease is a constant reminder of our mortality. But you have my thanks, Dr. Reed. Kijk, hebben we die man weer geholpen. Goodbye, Mr. Chidana. Zijn er nog meer mensen die iets nodig hebben?
Hij is healthy. Hij heeft ook fatigue. Ze hebben allemaal fatigue. Hier fatigue. Hup. Ze hebben allemaal fatigue. I'm quite busy right now, Dr. Reed. Do you need my assistance? Don't be ridiculous. I'm capable of dealing with this myself. I've just not taken the time to do so. Then you are lucky that I have taken the time to do so. Consider it a gesture of solidarity between professionals. I wish this hospital could have received as much attention from you, Dr. Reed. We do not see you in surgery very often. Thank you for your time. We'll talk later. We gaan al die mensen even helpen. Deze man heeft ook fatigue. Good evening, Mr. Fiddick. Good evening, Dr. Reed. Any news about my operation? Is there anything else that's bothering you? Can I help in any way? Really? Why has no one else asked me that since I got here? I thought I was in a hospital. Unfortunately, you are not the only person who needs help. And complaining about it won't do you any good. Well, perhaps you're right, Dr. Reed. I'm sure if me Kijk, missus hebben we deze man ook weer be geholpen. happy with me going on like this. Kijk, we moeten iedereen een beetje Goodbye gezond for now, houden, Mr. want anders Fiddick. I'll see you later. verspreiden zich ziektes hier in het ziekenhuis. Dat is toch niet gewenst. Ook weer naar boven, weer nieuwe medicijnen maken. En dan kijken wie dat nog meer nodig hebben. Fatigue, vermoeidheid. Veel mensen met vermoeidheidsklachten. Er wordt natuurlijk hard gewerkt hier in het ziekenhuis. Hè. Kijk, weer 3 nieuwe gemaakt. Volgens mij waren er nog meer mensen met vermoeidheidsklachten hier beneden. Healthy. Healthy. Kijk, Thomas Elwood heeft ook fatigue. Hij is buiten. Oh nee, hij is binnen. Moet hier niet zijn. Moet naar de andere vleugel. Nou, wel hier nog een kistje met spullen gezien. Nog een kistje met spullen. Alles maar meenemen. Hier, fatigue. Laten we hem maar weer helpen. Good evening, Mr. Elwood. Evening, Dr. Reed. Soldier, do you need assistance? Not really. I think I caught something in this bloody hospital. I swear I'm dead, yet smiling inside, Dr. Reed. Nou, we gaan hem even helpen. Hier, As even long kijken. as you remain here, I will make sure you don't have to worry about your health. Don't think you can do much about it. Damage is done. Kijk, die Goodbye hebben for we now. ook geholpen. Hij is gezond. Die is gezond. Die is gezond. Recovering. Ja. Healthy. Milton Keynes is ook vermoeid. En dan hebben we iedereen wel gehad, denk ik. Nee, Beatrice Goswick ook nog. Good evening, Milton. Good evening, Doctor. Still trying to save lives? Do you need any Dan medical kunnen we help? daarna de stad in. I'm afraid I do. Like everyone in this hospital. It's a sad state of affairs when even the hospital workers are worried about disease. Our job brings us into contact with all kinds of infections, Milton. There's no shame in being ill while you're in a hospital. That's easy for you to say, Doctor. I get the feeling you don't fall sick often. But thanks anyway. Kijk, iedereen geholpen. Zij is healthy. Beatrice Goswick is dan de laatste die nog hulp nodig heeft. Daarna ben ik wel weer door mijn voorraad heen. Goed, het is wat het is. We vinden hier wel allemaal spulletjes. I cannot enter. Ik kan dat enter. En dan kan ik haar ook niet helpen, nee.
Dan kan ik je ook niet helpen, mevrouwtje, als die deur dicht zit. En de rest is allemaal gezond. En dan gaan we naar buiten. Tenminste, even weer nieuwe postjes maken. Dan gaan we daarna naar buiten. Attend your sister's funeral. Kan ik weer nieuwe fatigue medicatie maken? Heb ik daar de spullen voor gevonden? Ja. Zo. Nou, daar gaan we. Kun je springen hier gewoon van het dak af. Dan gaan we die kant maar op, hè. Booksellers, librarians. Blackwall Faubourg. Er lopen weer ratten, die kan ik weer opeten. I have this thirst for blood. Dan krijgen we toch weer bloed binnen. Kijk, Prewen zijn hier weer van die Vampire Hunters. Toch voor uitkijken voor die Vampire Hunters. Consumeren iemand, hij schiet op mij. Kijk, die hebben we ook aangepakt. Kan ik hier nog naar boven? Ja. Wat is daar dan? Het lijkt op een hideout, maar dat is het niet. Zie je wel een kluis? Large box of pills. Er is ook een bed. Ik kan een beetje heen en weer blijven teleporten. Benieuwd waar ik dan uitkom. Ik kan daar naartoe. Ik kan ook daar weer naar de overkant. Deze deur lijkt open te kunnen. Is niet het geval. Dan kan ik daar weer naartoe teleporten. Dan ben ik in Whitechapel. Nee, dat moet ik niet zijn. Ik moet bij het kerkhof ging ik naartoe. Dus dan moet ik niet in Whitechapel zijn. Stonebridge Cemetery. Daar moet ik wel zijn. Staat hier weer een man, die kijkt de andere kant op. Dus die kan ik stelten. Dan kan ik even weer wat bloed consumeren. Ik sla gewoon één klap dood, die man. Staat er daar nog een bij de brug? Ja, die ga ik ook nog even aanpakken. Gewoon omdat ik daar zin in heb. Kijk. Alles voor de XP. Glass files. Wat is dit voor steegje? Een steegje met niks. Die Vampire View pakken, om zeker te weten dat ik niks mis. En dan is dit de cemetery. Daar moet ik in. My dear sister, I don't know if I have the strength. Ja, we gaan toch kijken. Desert Skull. Er zitten hier ook vampieren in het kerkhof. Save the isolated woman by defeating the skulls.
Waar is dan die isolated woman? Somebody help. Ja, ik hoorde jouw cries for help. Oh, hier. Oh, die vrouw zit achter dat hek. Ja, we gaan jou helpen, mevrouwtje. What do you want? Ik kom jou helpen, jongen. Wat wil jij? What do you want, zegt ze. Ik kom jou helpen. Wie ben jij? Are you all right, miss? I don't know. Who were those people? They wanted to kill me. Why? They've lost their minds in the epidemic. They won't come back for now. You seem to know a lot about them, sir. I'm Dr. Jonathan Reed. They won't come back. Nee, ik heb ze de kop ingeslagen met een schep. Thank you so much for helping me, Mr. Reed. I must go to the cemetery now. Goodbye. Kunnen we nog iets voor jou doen? Medical check-up? Nee, kan niet. Kun je niet met praten. Oké, nou ga maar dan. Carnage. Is Father Whitaker's disciple among the bodies, I wonder? This man's far too old to be Samuel. No. By the look of his clothes, this man's a docker. Samuel isn't here. I had better follow the blood trail. Follow the blood trail. Oh, hier is een blood trail op de grond. Ja. Follow the blood trail. Benieuwd waar ik uitkom dan. Die Samuel, die was in... Hier zijn heel veel skulls. Samuel. Hij is een skull. As I feared. Samuel no longer preaches the good word. En nu? Moet ik hem killen? Wat is de bedoeling? Even bij de objectives kijken. Nee, die hebben we allemaal gehad. Samuel is no longer... ja. Eliminate what remains of Samuel the disciple. Ah. Oké. Ja, dat moet dan maar. Sorry Samuel, dat dit het is. Hé, hij bijt mij. Ik wou hem pareren, maar hij beet mij. Hij is nu wel dood. Hij dropt een personal diary. Ja, en dat kunnen we nu weer met die dokter bespreken natuurlijk. Even een rat opeten. Despicable. Ja, dan gaan we toch maar naar die... Hoe heet het? Naar Mary's funeral. Die beesten die droppen nog wel wat. Ja, dan gaan we toch maar naar Mary's funeral. Dan moeten we uiteindelijk
toch naartoe. De skulls die blijven mij aanvallen. Er zijn er ook zoveel. Je moet daar naar boven trouwens. Is er niet een andere route die beter is? Of makkelijker? Hier kan ik omhoog. Hier kan ik omhoog. Ik denk dat dit inderdaad de looproute Since I is. can't reveal myself to my mother now, I must find a discreet spot to attend the ceremony. Hierboven is wel discreet. I am the resurrection and the life. He that believeth in me, though Er is ook verder niemand, alleen moeder. shall he live. And whosoever liveth and believeth in me shall never die. We commend unto thy hands of mercy, most merciful Father, the soul of our sister departed, and we commit her body to the ground. Earth to earth, ashes to ashes, dust to dust. Ja, moeder heeft ook betere dagen gehad, denk ik. Why kill my Mary and stick her here in this cold, god-awful place? These are the legal requirements for the epidemic, madam. Oh, Avery, I feel so tired. Please take me home. Yes, madam. Dat is de butler, denk ik, die Avery. Daarboven staan wij. En toch maar even kijken. Oh, Mary. What have I done? If I could only change one thing. One thing. This is a nightmare. Jonathan, there is nothing you can die do andere vrouw. but accept it. Met een paraplu. What brings you here? I thought you could use the company. I am so sorry Zij for probeert your ons te fixen, denk ik. She was a good person. Vibrant, full of life. She was kindness incarnate, my Mary. You're a good person, Jonathan. And a young Ekon. A newborn cast into the night without so much as a candle to guide your way. She had been scouring the most dangerous parts of London in search of me. And it led to her death. Jonathan, don't. I still hear her last thoughts. They echo in my head. Her mind shattered, and it haunts me. Jonathan, stop. Listen carefully. You must come to terms with this. You must learn to live with what happened. How is it possible? Tell me. Is it so easy to take a life every night, and then just smile and nod at those you spared? Don't you see? You're doing the work of our enemies, feeding your remorse. We are weakest when we grieve, and the guilt blurs our senses. And so this is why you're here. To warn me.
You felt this pain yourself. You too have endured this. I don't want to lose you, Jonathan. I've we lost zijn vrienden so nu. many friends. Loved ones I cherished. Pray for Mary's forgiveness, if you must. Thank you, my lady. I will. Good. But be careful. If I found you here, others may too. What should I do then? St. Mary's Church is not far from here. Go there and make your peace. Find the solace you need. My lady wants me to confess. No, Jonathan. It's you who wants to confess, I think. Ja, we moeten naar de kerk om te gaan biechten. Opbiechten wat wij hebben gedaan. Het doden van onze eigen zus, per ongeluk. In een vlaag van verstandsverbijstering. Er zit trouwens een save point trouwens. Er zijn ook weer van die guards daar beneden. Hier is een deur die open kan. Keep out, ja mooi niet. Kijk, hideout unlocked, dat dacht ik al. Dat dacht ik al. Zijn er ook nog spullen in deze hideout? Jazeker. Bullets. Geld. Daar kan ik niet heen. En een workbench. Kunnen we nog wat craften, mogelijk. Kan ik mijn wapen nog versterken? Nee, niet genoeg aluminum shards. Ik heb hier verder ook geen items meer. Nou, dan gaan we toch maar weer verder lopen richting de kerk. Dat is waar we toch naartoe willen uiteindelijk nu. Er zijn weer 2 skulls. Level 16. Dus, hoger dan dat ik ben, maar goed, ik ben niet bang. Als we die eerste gewoon kunnen bijten, dan hebben we al wat harde damage gedaan. Oh, er komen er nog 2 van achter. Die parries die werken nog niet zo heel goed, ben ik achter. Ik hoor iemand praten. Unknown. Het is echt een mens, is het. Als in... Hello, sir. Ja. Sorry to disturb Niet you een, this niet hour. een alien. Of I'm a alien, doctor een vampier. inquiring about the epidemic. May I come in? A doctor, you say? No, thank you. Mesmerize level 3 required. En dat heb ik niet. All right. I shan't insist. Goodbye for now, sir. Goed, we hebben dus die man ontdekt. Mason Swanborough. Hij heeft migraine. I've heard so many bad things recently. I'm almost We waren onderweg naar St. Mary's Church. And after Filmpje. church he goes, a newborn seeking Iemand praat met divine ons. consent to lick the blood from the soft and pointy crown. Who are you? Make yourself known. Newborn, you reek of guilt and pointless compassion. Shed your skin, forget your old weaker self. What do you want from me? Is dat de man die ons gemaakt heeft?
Hij is Ascalon groot. does not approve of lone wolves who bring unwanted eyes to our pastures. So your name is Ascalon? Ascalon's will is vampire law. Learn Wat een kerel, and jongen. abide by them, or I shall return as your judge and jury. Hij probeert ons te intimideren. Immortals try my patience with their plans and unsolicited counsel. Daar wordt gevochten. Reverend Henry Crane. Not a safe place right now, sir. Best run along home, sir. I shall fear no evil. This man stunned me with his faith. His crucifix. This is not good news. Dat is inderdaad geen goed nieuws. Sorry, sir. No admittance. Ja, we mogen hier niet komen. Ain't safe here for a gentleman. Ik ga ze toch aanpakken. Je moet toch XP hebben. Je moet toch XP hebben. Dus die mannetjes die mij aanvallen, die pak ik dan toch maar even aan. Hier moet ik heen, richting kerk. Camellia. Hé, ik ben in Whitechapel. Ik kan ook hier bij die kerk die man weer... die priester eventjes vertellen dat ik Samuel gevonden heb. Dat vind ik wel een goed idee. Die zal hier nog wel ergens staan. Aan de voorkant van de kerk. Oh. Die level 10 mannetjes ben ik niet zo bang voor meer. Moet die man even vertellen wat er met Samuel al gebeurd is. Hier, Father Tobias Whittaker. Ja. Even vertellen wat er met Samuel gebeurd is. Good evening, Mr. Whittaker. It's Father Whittaker, my son. So, are you still lost in your rational delusions? Why did you send Samuel to the cemetery, Tobias? What did you see there? I sent him on a vision. A vision? A dream of a dreadful and laughing queen covered with blood, sleeping with the dead and feeding on the fear of the dying. A laughing queen dressed in blood. Tell me more. This epidemic is her feast, the announcement of her return. Against her, science is no more than a child's toy. But who is she? She is the mother of harlots and abomination of the earth. She is Babylon, drunk on the blood of the saints. Babylon, drunk on the blood of the saints. Tobias Whittaker, confess why you burnt those people alive. I have done what no one was ready to do. I will smite the flesh of the unclean to protect the righteous. You are just another heartless murderer, exploiting the epidemic to kill with impunity. No! No. The only way to contain the spread is to strike at the source itself, the proliferating sick. You're not the savior of London. You're just a glorified sadist.
I take no pleasure in this awful cleansing, Dr. Reed. I am only driven by the thousands of innocents I save each night. Zou ik ook zeggen, ja. Why did you send Samuel to the cemetery? Ja, dat hebben we net ook al gezegd. Ja. You sent a man to die because of a stupid vision. I have heard enough of your nonsense. Goodbye. Kunnen we verder niks nieuws zeggen? Good evening, Mr. Whittaker. It's far. Nee, we hebben al gepraat. Samuel hebben we het over gehad. Have you recent news? Oh, daar. I found your disciple, kon ik zeggen. Ja. That woman is as depraved as Jezebel, and she deserves the same fate. Really? Why is that? This woman runs no medical facility, but a temple to the false prophets of science and debauchery. And she has many accomplices, I heard. Ja, I found your disciple, dat moet ik doen. I have found Samuel, your disciple. I am afraid I have bad news. I already expected the worst. Oh, hij geeft ons geld. He should already have come back. He is dead, isn't he? Yes, he is now. The epidemic took him. Samuel steadily made donations to our cause. He would have rewarded you himself if you'd found me in that awful cemetery. Please accept this money. Nou, dankjewel voor dit geld. I have had enough for tonight. Goodbye. En dan moeten we de kerk maar in. Dat moest aan de achterkant, hadden we net gezien. Reach St. Mary's Church. Even omlopen. Oh, hier ligt nog items om op te rapen. Altijd handig. Hier is die gast nog aan het bidden. Ja. Goed, daar hebben we nu geen business mee. Hier loopt die Camellia. Die verwarde vrouw die niet kan praten. Nou, daar gaan we. Ben benieuwd. Yes? What is it that you want? I'm sorry to disturb you at such a late hour. No worries, my son. I'm still quite awake, having just returned from a funeral. Yes, I know. I've forgotten what I wanted. I don't know. The Vicar Joseph Larrabee. You seem somewhat perturbed. I haven't the strength to cross the threshold. I wish to pray, to cleanse my soul. The church is shut by order of the bishop. But I'm still the vicar of St. Mary's, if that is any use to you, my son. Personal, no need for a kind ear, don't need company. You seem to me a good soul, Vicar. But this is a personal matter. There are no secrets from God, my son. If your heart needs comfort, consider me your chapel. For I can be as silent as stone. Okay. I've words for one departed. They're not for living ears to hear. Your eyes burn with rage, yet I see the pain that lies beyond. I am here to lighten the burden of all God's creatures. Whatever you tell me is between us and the Lord. Very well, priest, as you seem quite adamant. Open your heart, my son. Tell me what burdens you. With whom do you wish to speak? Ja, eerlijk zijn. She was my sister. You seem so troubled by the loss of this girl. What happened to her? She was murdered. It was an accident. She was murdered. I see. And how are you feeling, my son? I feel responsible. The pain is consuming me.
I have a final question for you, my son. This is of the utmost importance. Ask your question, Vicar. What words would you like to say to your poor sister? Forgive me. I killed you. There's no excuse. My dear Mary. Forgive me. You have been heard, my son, and your burden will lighten if your words are sincere. Go in peace now and live your life in the way she would have wanted. Ja, dat is niet echt meer een optie, denk ik. Mijn leven leven zoals zij dat zou willen. Meet Edgar Swansea at the hospital. Nou, dan gaan we weer terug. There. I confessed. Leighton Derby loopt hier ook nog. Do I feel better? Only time will tell. De weg weer zoeken naar het ziekenhuis. Ik zet die Vampyr view aan om... Dus doors been unlocked. Wat beter. Oh. Pre-win rookie. Er loopt hier weer een soldaat. Ook weer zo'n reverend. Ik word beschoten. Hij slaat me wel heel hard trouwens. Hier. Pareren. Moet ik vaker doen. Ja, dat pareren, dat doe ik te weinig. Ik kan daarmee... Gewoon gratis. Ik kan daarmee extra een keer iemand bijten. Waarmee ik weer heal. Hier beneden zitten skulls. Maar goed, die kan ik skippen. Dan loopt hier weer zo'n soldaat. Die loopt daar ook weer een lijk te slaan. Fire Executioner. Ja, die heeft... Ik wou zeggen, die ziet mij sowieso, maar hij staat met zijn rug naar mij toe. Er zijn nu wel meer ook van die bishops. Die rondlopen. Hier is een safe house. Kijk, dan kan ik misschien wel weer even wat craften. Refill al, ja, ik gebruik geen pistolen. Kijk, cigarette case. Kan ik even bij mijn wapen kijken. Hup, verbeteren. Ik kan ook niet andere wapens die ik niet gebruik, die kan ik niet... Nee, die kan ik misschien verkopen. Maar goed, Edgar Swansea. Hier zijn van die ratten, die kan ik weer eten. I have this thirst for blood. Pre-win gunner. Kijk niet mijn kant op, lijkt het. Dus dan kan ik hem aanpakken. Dat is toch weer allemaal XP, hè? 5 XP. Het schiet niet op, maar goed. Alles telt mee. Daar zijn die level 18 beesten, daar ben ik bang voor. Remorse and pain are precious when binding you to the earth. You. Ik hoor weer een stem. Remember you. Hier staat iemand.
Dit is mijn maker. This is your doing. You made me. Made me this creature. What are you? I am the land. You are our champion. Tell me what you are. I am the whitened bones and blackened soil. The land made blood coursing through thy veins. What is it you seek? This age is sickly. An ancient poison, an older rage, brewed in a cauldron newly forged. This has something to do with the epidemic. Seek truth, my champion. Defeat the serpent of knowing with iron spur. Hij verdwijnt. Ik kan niet meer vragen stellen. Making decisions for me, pretending to know how I should feel or behave. Kijk, hier is mijn eigen So kamer. the vampire who made me is some sort of disembodied entity? Or was he just projecting this vision in my mind? Maybe Edgar can help me with this one. Nou, laten we dat maar eens even gaan navragen bij Edgar. Kijk, die mensen hier die zijn ondertussen wel weer aardig gezond. Ik heb ze natuurlijk opgelapt. Behalve Beatrice Goswick, want ik kon niet aan de binnen. Nou, Edgar, laten we eens even vragen of hij ons kan helpen. Hij heeft een begrafenis. Protect us. You've got a leech in the hospital. Yes, my hospital. My mission is to heal while you go about warring. You've set the table for a snake. I wonder why there's venom in your food. I'm growing tired of your song. You're a woodsman, McCallum, not a doctor. Return to your hunt. Remember, I've a good nose for machinations. I can flare the scent at a mile. You can't hide from the god. Wat is zijn plan? Leave him, Jonathan. This is sacred ground. Neutral territory. And I just had the carpet cleaned. By the sacred stole, this is very bad news. Bad news indeed. Wat kun je ons vertellen, dokter? What happened? The hospital has been attacked. We have injured patients, at least one dead and several missing. This has spiraled out of control. Even the most infirm are asking to be allowed to return home. Wat is er gebeurd? We cannot have the people lose faith in this institution. This hospital is their only hope. Of course, you're right. But we cannot afford a public scandal. It would ruin us. We must restore order, and quickly. You mentioned a dead patient. Who is he? She, Jonathan. She was Miss Harriet Jones. Harriet Jones. Dat is die vrouw die dacht dat ze een vampier was. Blood everywhere. The duty nurse is taking care of the mess. Very well. I'll help you. I know this place means something to you. I have noticed how you suppress your appetite when around the staff and patients. You need to know you can trust me, Edgar. I do, dear fellow, I do. Please then, tell me. Sean Hampton, the man we thought we'd saved at the docks. It seems he was infected after all. So Hampton became more beast than man. Exactly. And now Guard of Prewen suspects the hospital of vampire activity. Do you realize what that could mean for us? Rest assured, I will protect you and your staff. McCallum is a fanatic. The Guard will stop at nothing. You don't know what they're capable of, Jonathan. Very well. Since I brought Mr. Hampton here, I will put an end to this. Put an end to Sean Hampton's savagery.
Dat lijkt mij een mooie missie objective voor een volgende video. Laten we hier eventjes een checkpoint weer van maken. Breathes for the well-being of his flock. There's no other place he would go but the docks. We gaan hem zoeken in de volgende video. We maken hier even een checkpoint van. Hebben wij voldoende XP voor een level up? Ik weet het niet eens, maar we gaan toch slapen. Want checkpoint. 1405, ja, ik kan nog wel wat omhoog, ja. Biting in combat. We hebben deze hebben we laatst gedaan. Zelf healen. Increase your health. Increase your... Kost 1000. Voor meer health. Meer stamina. Daar kan ik beter van vechten. Dat is ook wel handig. Kost 600. Dit kost allemaal 1000. De volgende stap. Die kost 1300. Heb ik ook niet. Daar ben ik nog niet hoog genoeg level voor. Het zijn allemaal skills. Niet per se nodig. Passive skills. You can carry 3 serums on you. Number of bullets. Ja, boeit me niet. Increase your blood capacity. Ja, laten we dat dan maar doen. Dan kunnen we meer voor de skills. Die kost 300. Hebben we niet. Confirm. Oké. Nou, en daarmee ronden we dan deze dag weer af. En ook deze video. Kijk, ik heb heel veel mensen geholpen met hun fatigue. We hebben alleen toch nog wat mensen. Hier, kijk. Pippa Hawkins. Cold. Beatrice. Fatigue. Deze. Fatigue. Cold. Migraines. A treatment for migraine heb ik niet. Treatment for migraines heb ik niet. Nee. Cold wel. Fatigue ook. Fatigue ook. Cold. Alleen treatment for migraine heb ik niet. Dus daar kan ik hem ook niet mee helpen. Sepsis, anemia, cold, bronchitis, pneumonia. Nee, ik heb geen treatment voor migraine. Dus dat betekent dus dat ik die man niet kan helpen. Maar goed, zoals ik het zei, in de volgende video gaan wij verder op zoek naar Sean Hampton. De man die dus veranderd is in een vampier. Infected en hier schade heeft aangericht in het ziekenhuis. We gaan zien in de volgende video of we hem kunnen vinden en of we hem kunnen stoppen. Ik hoop dat jullie dat weer met mij samen willen beleven. Zie ik jullie graag de volgende keer.